hou een poster, maar maak je maar even reclame. Wat wordt het feest? Zeker, dit is de tweede editie van het scholenfeest. Dit is een mega scholenfeest. Dit is de wintereditie, hè, want de winter is nu winter. Dus is allemaal we hebben wat anders bedacht, zeg maar. Ja. Prutwinter trouwens. Nou, zoiets. Ja, Maar, ga door. Ja, laat ik het zo zeggen. Ik ben van House of Talents. We organiseren dit samen met Studio Gila en Neushoorn. Omdat wij vinden dat er veel te weinig voor jongeren is. Weet je wel, geen feest. Jongeren willen ook natuurlijk iets doen. Is jou het of Friesland saai ontworpen? Nee, dat niet. Oh. Nee, er zijn genoeg dingen. Maar het kan beter. Het kan zeker beter en daar zijn we nu mee bezig. We hebben heel veel leuke projecten. We hebben, in Studio Gila maken we muziek met jongeren. Allemaal talenten, dus zie je hier ook allemaal op. Allemaal lokale talenten. Echt waarvan je misschien later wel zegt van... weet je wel... Die hakt nog zien op dat feest. Juist, ja. Precies dat. We hebben ook headliners zoals Glenn Fontijn. Die is ook wel bekend bij de jongeren, TikToker. En hij is ook bekend van het nummer DNA bijvoorbeeld. Met zijn producer Mats. En doen hartstikke leuke dingen. Maar hij is ook heel veel bezig met het geloof in God, et cetera. Dus ik volg dat ook wel. Ik vind het ook heel interessant om te zien. Heel veel respect voor deze jongen. Daarnaast hebben we ook Gino Nine. Hij is ook bekend van het nummer Trapagas. En Carousel, die is net uitgekomen. Echt superleuk nummer. Die raad ik ook iedereen aan om te luisteren. En ook heel mooi dat hij wil komen. En op deze manier proberen we de jongeren toch nog een beetje... die vibes te geven van, weet je wel, het kan allemaal nog. Het moet ook, want jullie mogen dit gewoon niet missen. Nee, een beetje loltrap in het leven, toch? Ja, tuurlijk. En daar ben je jong voor. Dat is het toch ook? Ja. Zo gaat het. Is de hele Neushoorn het podium of doe je het alleen in de grote zaal? Ja, we hebben de grote zaal. De vorige editie was ook helemaal uitverkocht, zeg maar. Los dat het wel gratis is. Dus je ziet heel veel jongeren in- en uitlopen natuurlijk. Hè, want ze mogen eindelijk een keer weg. Het is een 18-min-feest. Geen alcohol. Dat gaan we natuurlijk allemaal niet doen. We hebben een heleboel mensen in de zaal en in Neushoorn... die ook een stukje beveiliging doen. Die iedereen goed in de gaten Dat was een veilige sfeer creëren. Hè? Juist. Maar ook een leuke sfeer. Ook dat ze tussen de locals... dat ze echt een beetje worden... dat ze warm worden ontvangen. Dat vinden wij belangrijk. Dus we zijn wel het voorbeeld voor het natuurlijk. Het is vergees, maar ze wel bespreken? Maar ze een kaartje bespreken of zo? Of kun je er gewoon heen gaan? Je kan er gewoon heen. Het is van 6:30 s'avonds tot 11 uur s'avonds. De vorige keer was het tot 12, want toen zagen we al jongeren een beetje slaap vallen bij het podium. En ze hele telefoon geven, want ze wilden natuurlijk de beste shot hebben. Dus nu van 6:30 tot 11, gratis entree. We hebben natuurlijk wel gastenlijstplekken. En we raden gewoon iedereen aan aanwezig op tijd bij. Vorige keer was de rij hartstikke lang voor de deur. Dus zorg dat je op tijd erbij bent. En dit mag je gewoon niet missen. Tof dat ze weer 18 januari, Neushoorn, het grote squalfeest. Ja, de jonge jeugd versieren dek hun feestjes. En daar maken we graag reclame voor. Ook in het nij hier wordt Noorderwinden onbelangrijk. Hij zei het al even, Neushoorn zal helemaal in teken staan van dit fantastische feest. Jay, dankjewel, succes. Ja, heel erg bedankt weer.